Ingennen. House under construction. Hallo. Hi. Niet schrikken. Hallo. Hallo. Kan ik helpen? Hoi. Hoi. Ik ben Bas van der Zwaan van L1, programma Onderweg. Ja. Ken je het? Ja, wij moeten zo gaan. Ik weet niet precies. Echt waar? Ja, we moeten ieder moment gaan. En wat is ieder moment? 5 minuten. Nou, ik zag, mag ik je zeggen? Ja? Ik zag jou net daar zitten. Het zag er heel apart uit. Ja, we zijn aan het verbouwen. Ja! Net gekocht? Ja. Een paar maanden geleden. Het wordt een rigoureuze... Ja. Verbouwing. Ja. Ja. En nu is het vakantie voor de kindjes, geloof ik? Ja, klopt. Helpen ze een beetje mee? Nou, niet echt. Hallo! Hoi. Ben jij Kai? Ja. Ja, dat dacht ik al. Want dat staat op het bordje. Dan ben jij Evie zeker? Ja. Ja, kijk. En waar is Bram? Werken. Ja, maar dat kan toch niet als er verbouwd moet worden? Ja, dat gaat ook door, hè? Oh. En hoe ver zijn jullie? Nog niet zo ver geloof ik. Ik weet niet waar jullie precies van zijn. Wij zijn van L1. Maar jullie doen gewoon een rondje bij mensen? Of hoe moet ik het Ja, zien? wij rijden de hele provincie door. En als we ergens à l'improvise, dus wij weten zelf ook niet wat we tegenkomen. En als we ergens iets zien waarvan we denken van, goh, daar zou misschien wel een verhaal aan vast kunnen zitten. Dan bellen we aan en dan proberen we heel netjes een gesprek aan te knopen. Als mensen het niet willen, dan gaan we weer. Even goede vrienden. Oké. En jullie doen een reportage van iemands huis? Of hoe? Nee hoor, het hoeft niet per se huis te zijn. Nee. Het kan ook een hele bijzondere... Is dat de bijzondere kat? Ja, zoiets, ja. Daar worden we voor gewaarschuwd. We hebben 2 katten, maar die mogen niet naar buiten. Nee? Oh. Nog niet, nee. Maar Later. jullie willen een stukje zien van de verbouwing dan? Ja, dat Of, weet ik niet. Ja, Mag dat weet dat? ik ook niet. Ja, dat mag wel even. Ja? Ja, dat mag wel. Nou, wij zijn wel benieuwd. En, Ja. en de kids zijn thuis. Ja, het is vakantie. Vind je dus, het leuk, Evie? Ja. TV, ja? Nou, we hebben nog niet de tv op. Nee, we hebben nog geen tv. Oh, dan kunnen jullie kunnen niet eens naar jezelf kijken dan. Jawel, kamer. Oh, dat is wel heel slim. Gewoon alles verzamelen midden in de kamer. Ja, we hebben nog geen tv, dus er is net gestuukt. Ik zie het. Dus dat moet nog drogen, zoals je ziet. Nou, het is Dus, een heel eind. Ja, we zijn al aan het eind. En de balk zit erin, want hier zat een muur tussen. Ja, dit is echt een, als ik naar de deuren kijk, is dit echt een... wat Ja, is daar dit? heeft een man gewoond van 82. En daarvan hebben we dit huis gekocht. In oktober. Dus ja. En- Maar we wisten, het is een heel klushuis. Ja, maar Ja. zijn jullie... Oh, wat grappig. Het lijkt wel alsof er een zandbak onder ligt. Ja, dat is om te vullen. Dat wordt nog met beton vergroot. Ja. Is Bram een beetje handig? Ja, gelukkig wel. Ja? Heel veel hulptroepen hebben we gehad voor die balk. En, ja, Vrienden, dus, kennissen? Ja, mijn schoonvader en zo. Oké. Ja. Maar de stukendoor die heeft even, deed hij nu lang gestuukt. Dus nou ja, goed, dat moet nou drogen. En dan kunnen we weer verven. Dus het is nog maar even, we hopen het in mei af te hebben. Dus, Celesta is het. Ja. Een aparte naam. ja. Ja, hoe kom je daaraan? Ja, van je ouders gekregen. Maar niet zo standaard naam, ja. Nee, ja precies. Ja. Hou ik wel van, niet zo standaard. Maar wijst die nog ergens op terug? Oma of... Nee. Gewoon betekent hemels. Het is volgens mij ook een muziekinstrument, maar verder niet echt iets. Nee, niets. Is dat zo, Joost Meets? Ja, dat is onze muziekdeskundige. Oh, ja. Ja, wat is het voor een instrument dan? Weet ik niet. Volgens mij een toetsinstrument. Ja. Toetsen, een Celesta? Ja. Oké. Dus, Goh. dus mijn naam hoor je niet zoveel. Nee. Maar, dus ja, we zitten min nog in de verbouwing. Dus we leven een beetje boven en in de bijkeuken. Ja, jullie leven boven. Zijn jullie kamertjes dan wel al een beetje... Ja, die zijn al af, boven hè? is heel veel klaar. Ja, we zijn nog een belangrijk, hè. Ja. En wat vind jij ervan, Kai, van de rommel? Niet zo heel erg boven. Bovenkratjes wel. Oké. Boven is het netjes, hè, op de kamer. Mhm. Ja. Is er al wifi?
Nee, we hebben geen We hebben wifi. internet. We hebben wel internet aan een draadje. Aan een draadje? Ja. Oh, dus jullie... Nee, want je zei dat heel resoluut. Wij doen niet aan... Nee. Ik heb een beetje verdiept dat de straling dus heel slecht is voor de gezondheid. Dus wij doen niet aan wifi. Nee. Echt waar? Nee. Maar we hebben wel gewoon internet en daar gewoon tv. Oh, dus je bent daar wel heel Ja. resoluut in? Ja. Je hoort ook steeds meer mensen hebben gezondheidsklachten, maar weten niet waardoor. Mede door straling krijgen ze klachten. Dus, ja. Oké. Ja. Dus... Nee. Dus je hebt zoiets van, in dit In huis huis geen geen wifi? wifi, nee. En Dus daar kan iedereen mee leven? Ja, alles, iedere kamer heeft nou internet, dus ja, weet je. En hier beneden daar ook. Dus ja, dus dan is Maar het dan met geen een probleem. draadje? Ja, Heel geen goed. probleem. Geen probleem. Iets om over na te denken. Ja. Nou ja, dat klinkt heel bewust, maar ben je heel bewust ook met gezondheid bezig dan? Ja. Eigen moestuin hier in Gennep. En ja, ik leer nou ook voor herborist, dus op basis van Kruiden. kruiden. Ja, dus ik maak nou zelf mijn producten. En, ja. Maar heb je ook een eigen zaak of zo? Ik ga nou met iemand starten met Miracles voor puur natuurproduct op de markt brengen, cosmetica. Ja, ook nog. Dus Was dat dat nou een komt. merk wat je net noemde? Ja. Niet nog een keer doen? want Nee, ik dat doe ik krijg ook. Oh, sorry. Nee, Nee, maar weet jij sorry. veel? Oh, ja, Nee, maar dat gaan wij dadelijk op de markt zetten. Ja. Dus product zonder gewoon, ja. opnieuw een merk te noemen, cosmetica op natuurlijke basis? Ja. Ja, je hoort daar wel eens dingen over. Dat heb jij vast ook meegekregen. Hoe heet dat? De lipbalsem. Heb je dat ook gehoord? Ja, dat dat daar ook weet je. weer, dat zat ook weer troep in. Ja. Dus ik leef zoveel mogelijk troeploos. En zoveel mogelijk stralingvrij in huis. En nou ja, zo. Ja. En dan heb je hier ergens in Gennep heb je een moestuin. Daar komen de eigen groentjes komen daaruit. Ja, of ik haal het bij een biologische boer. Een van de twee. Ja. En je gaat de cursus doen voor... Nou, ik ben examenjaar. Duurde 3 jaar. Herborist. Herborist. Dus in juni heb ik examen, dan ben ik klaar. En dan weet ik alles voor kruiden, zeg, als het goed is. Nou ja, over eye-openers gesproken, noem eens een kruid op waarvan wij zouden denken van, goh, dat wist ik niet. Nou ja, je hebt de smeerwortel. Wat? De smeerwortel, dat is een kruid. Daar gebruik je de wortel van. En ik had me laatst dus gestoten. En dan smeer je dus daar een zelfgemaakte zalf van. En dan is de pijn heel snel over, omdat het heel goed werkt tegen gewrichtspijnen en kneuzingen, stoten. Nou ja, dat bijvoorbeeld. Ik heb er nog nooit van gehoord, van de smeerwortel. Nee. Had jij daarvan gehoord? Nee. En hoe ziet dat eruit? Ja, ik heb zo geen plaatje. Maar het is Wat gewoon wat grover blad met een kelkje met paarse bloemetjes. Gewoon zo'n... Dus het ziet er Een af en toe beetje. ook nog best leuk uit. Ja. Als het dus, bloeit. Ja. En dan En je gebruikt de wortel dan, ga je dan bereiden tot op olie zetten en daarvan een zalf maken. Dus, en ja, je kan dus van heel veel producten brandnetelzalf maak ik dus voor ons gezin. En je zou dan denken, oh brandnetels dat prikt. Maar de zalf werkt dus heel goed tegen brandnetel, prikken en nou ja, dat soort dingen. Evie, noem jij mama al een beetje kruidendoktertje of zo? Zoiets? Ja, zoiets. Maar heeft mama altijd wel een, als er iets is of zo, je bent gevallen of je bent ergens doorgestoken of zo, mama heeft altijd wel iets? Ja. En waarom zijn dat soort dingen beter dan de tubetjes die we in de Ja, er zit supermarkt... gewoon in heel veel rommel en synthetische toevoegingen in het product. En als je daar gewoon, daarom vind ik het leuk heel veel zelf maken, dan zit daar niet die meuk in die je dus in de winkel wel hebt. En als ook bij voeding wat bespoten is en nou ja, dat soort dingen. Dus ja. Is het lastig om, als je zo bewust wil leven, om dan bijvoorbeeld boodschappen te doen? Ik kijk ieder pakje na. Ja. Ik kijk heel bewust wat in het eten zit. Ja. Nu doe ik dat ook regelmatig. Daar word je niet vrolijk van, hè? Nee, dus daarom haal ik het liever gewoon uit eigen tuin bij een boer. En gewoon bij een bewuste winkels dingen halen. Ja. Maar ja, ik doe het al jaren, dus ja. Ik vind het geen probleem. Nee, maar het is wel prijzig vaak. Ja, daarom doe ik zoveel mogelijk taken ook zelf. En gewoon bij zo'n boer. En dan hoef je eigenlijk niet heel veel meer extra's. Nee. Dus.
En dan weet je ook zeker dat de boer zijn... Ja, ik weet dat het biologisch daar is. Ja, ja. Ik haal het daar ook zelf bij hem op. Bij het landtuin. Dus ja. En de moestuin, is dat een... Ja, bij het moestuincomplex hier in Gennep heb je dus, ik weet niet of dat nou ook mensen, maar er is een moestuincomplex in Gennep, ik weet niet welke straat. Maar daar heb je dus in een stukje bos, heeft iedereen een stukje tuin. En ik heb 130 vierkante meter. Bij de kinderboerderij. Dicht bij de kinderboerderij in Gennep, ja. En Ja. Gaan jullie wel eens mee met mama? Nou, Naar de moestuin? ik vind het niet meer zo leuk. Oh. Nee. Moeten ze werken, dan vinden ze het dan niet leuk, hè? Later wel. Nee. Ja, af en toe. Nee, Ja. later naar de moestuin. Oké. En wat vind jij het lekkerste uit de moestuin? Evie? Aardbeien en bessen en appels. Oh, jij bent echt van het fruit. Ja. En jij, Kai? Ja, ook een beetje hetzelfde, fruit en zo. En die aardbeien zijn echt lekkerder Ja, dan... ja, joh. Dat zijn net snoepjes. En ook de framboos, ja. Ja. Dus als iedereen moestuin kan doen, is het waar. En je bent buiten en het is nog lekker ook. Dus ja, weet je. Ja. Dat is ook dicht bij het bos. En dicht bij het bos. Ja. Dus regelmatig diertjes, hè? Ja. Wanneer moet het klaar zijn? Het Is er huis? ja? Nou, we openen in mei. Dus de keuken komt in... wanneer komt dat? Eind april. Dus ja, dan hopen we wel eind. Ja, dat is met keukens vaak een beetje... Dus hè? we moeten even door dat het dan dadelijk erin kan. En, ja. En wanneer is dan de verantwoorde cosmetica? 1 mei wordt gelanceerd. Ja. Of sorry, 5 mei. 5 mei. Oké. Ja, bevrijdingsdag. Ja. Ja, goh. Ja, hè? ja, mooi dacht ik. Ja. Ja. Je gaat mensen bevrijden van de troep. Ja. En hoe ga je dat doen, die lancering? Wij gaan dat in... mijn compagnon die woont in Amsterdam. Dus wij kiezen midden van het land in Baren. En dan gaan we daar bij een bomenteler, echt in de natuur, in een mooi gebouw, lanceren. Ja, met een feestje. En hoe opmerkelijk is dat? Dat je een cosmetica-lijn lanceert die puur op natuurlijke basis... Is dat heel apart? Of zijn er meer mensen in Nederland die dat doen? Het zal wel meer zijn. Maar ja, wij maken het eigenlijk met liefde en gewoon eigenlijk helemaal vrij van meuk, zeg maar. Dus ja, daar staan we helemaal achter. En nu maak ik de producten nog zelf voor dat in de fabriek. Dus ja, daar ben ik allemaal mee bezig.